Vandaag zijn we te gast bij Seniorenorkest Landgraaf. Het orkest voor 50-plussers uit de regio Landgraaf. Ze bestaan volgend jaar 10 jaar en het zijn vooral mensen die hun oude hobby in de bluesmuziek weer opnieuw hebben opgepakt. 10 op 7 zit de boel gereed. Ja. Elke week? Elke week. Elke week, ja. Dan heb je ook het meeste werk. Ja, daarvoor kom ik op 5:15 hoor. Kun je dat beginnen eens even doen, wat er staat? Ja, maar moet ik dat spelen wat er staat? En dat oefent je ook toes? Heb je toes ook een drumstel? Nee, ik heb toes geen drumstel, ik heb toes gewoon een oefenpetje. Ja. Dus dan is de zette vrouw me boet aan. Wie is het om voor een club te staan waar toch volgens mij iedereen ouder is dan de dirigent? Of zeg je nu het heel fout? Nee, dat is inderdaad goed. Wie hij de eerste keer kwam, ik wist niet wat aan mij was, want normaal gesproken kun je als dirigent kun je gaat vroeger naar de repetitie, hè, denken ze van oké, ik wacht op 7. Zag ze dat ze om 7 uur, dat ze doorbezig zijn, kan ze nog een praatje maken met diegene of waar helemaal niet van toepassing. Die zoten dan allemaal worden ingespeeld. Jij rennen aanwezig. Ik was echt niet, dat heb ik nog nooit meer meegemaakt door dat ik direct goed beginnen. Is het seniorenorkest een harmonie of een fanfare? Het is via de Duitsland muziekverein. Dus harmonie en fanfare bij elkaar. Een fanfare met klarinetten. En een dwarsluit zo ook. Alles wat in HFA muziek gebruikt wordt heel gebruikt. Ja, ik ben pas erbij. Je is het jongste lid. Ik ben nee, niet het jongste, maar ik ben sinds een jaar nu erbij. Ik ben gewoon gegaan, hè. De eerste keer zaten we nog in de brandpoort. En ja, ik kwam daar naar binnen en ik dacht, oh wat leuk dat ze kunt spelen. Wat speelt ze? En ik ga echt zeggen, oh wat is dit leuk. Men moet niet te veel de nadruk leggen op het zijn de senioren, het zijn muzikanten. En toevallig zijn we een beetje ouder. Meteen wordt het zo het goed en dat sprak me ook aan. De gezelligheid en het lachen, het knotteren en ja, wat er allemaal bij hoort. En als je het ouder wordt, dan is het op twee manieren soms het moeilijk wordt het dan wel. Soms de techniek, hele moderne nummers. En Fysiek ook? fysiek, Minder om. nou dat valt nogal met, in ieder geval met concerten, maar bijvoorbeeld met op een straat lopen, dat valt soms wel tegen. Want we hebben allemaal wel eens op die leeftijd dat we een probleempje krijgen. Maar dan loop je toch het minder hel. Ja, maar ik heb bijvoorbeeld een hernie in mijn nek en ik kan dat instrument niet meer dragen op straat. Maar zittend kan ik prima spelen. Ja. Nou, dat gaat nog best lang, hè? Ik noem dit de langste oom. Jij hebt de langste oom van het hele orkest hier, toch? Nou, je luift dat maar niet, want ik ben wel de oudste en ik moet me met dat jong grut moet ik me omhouden. Dus Heb jij de langste oom? ik ga de langste om. Want wie lang is de oom al? Och, dat is al vanaf dat ik 6 jaar hoor. En ik ben er nu 87, dus het zijn wel een paar jaar die je op de kap hebben. En ik heb nooit gedacht van, ik vind er niks meer aan, ik stop ermet. Nee, nooit en ten nimmer, want ik ga zelf nog een hoge optredens apart. Dus ik moet en ik zal iedere dag in feite moeten spelen voor de toon in orde te houden. En wie lang doe je dat dan per dag? Stoot je er met op, gooit je er met naar bed? Wie gaat dat? Ja, wenn ich slecht slaap, dan speel ik eens nachts en dan ben ik richtig wakker en dan huur je en dan een trompet spelen. Dat is dat buurman. Oh, ik moet net zeggen, heb je nog buren dan zoveel jaar? Ja, die aan enorme buren, godzijdank. Maar de buurman die staat ook s'nachts op dan. Ja, schijnbaar van wel, want dan goed ik hem niet. Maar dat weet je ook van elkaar. Ja, verwissen het van die en voorspellen nog bij je niet. En we hebben de laatste nummer spelen, dat is dan bis bald auf Wiedersehen. Dan weet de vrouw dat ze eraf moet komen en er cappuccino moet maken.
welk moment van de week gaat je weer verheugen op deze repetitieavond? Eigenlijk ben ik de hele week ermee bezig. Vooral ben ik voor nieuwe stukken gekregen. Hoor. Ja, we hebben nu 3 nieuwe kerststukken gekregen. Ja, en dan denk ik, ja, wie gunt die? Moet even loesteren. En ja, en dan oefen ik die thuis. Kent je nog zonder dit orkest? Nee, echt niet. Nee, vind ik veel te leuk. Gewoon lekker mooi muziek maken. En verder geen poespas meer, geen concours meer. Niks meer op de weg. Gewoon lekker normaal doen onder ons.